ga nog net maken dat de hele klas dit versje meisje jongt. Lukt het, Jara? Kist had tillen. Lekker koesen. Oh, ja, oh. Lekker koesen, Henk. Lekker koesen, Henk. Heet die Henk? Met een jas koud. Ja, met je jas om het net niet koud, ja. Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Joet ben ik met de Tjitsvlag Fruittour in Burgum op basiskwallen. Basiskwallen de Arken in Burgum. Hey, ik heb mijn gitaar mijn naam. En let ik nou een versjes kreun hoe fruit, dat vertelde ik direct al. Maar zal ik hem even spelen? Ja. Dan zet ik de camera hier dan, want ik kan natuurlijk net gitaar spelen en vloggen tegelijk. Dat is een beetje lastig. Wij dan ook nee zingen? Als je hem dat kennis zoekt, dat wil heel leuk vinden. Ken je dat versje? Een appel, mandarijn, komkommer of banaan. Een buitenpersik en meloen, een paprika of citroen. Wauw! Ik ben zo dichtbij, alle dagen door vandaag. Elke dag was ik een fruit en brood toch weer bij. Ik ga nog net maken dat de hele klas dit versje meisje jongt. Ik ben er stil van, jongens. Ik hoor op een gegeven moment zelf dat hij in mijn show zei, omdat wat de song je nog verder. Ik ben er stil van. Wauw. Nou jongens, dit wie basiskwallen de Arken in Burgum. En nog even een leuk feitje, want dit is echt de basiskwallen waar het Jelke vroeger op squallen zitten had. Dus die zei al, ach, heen mijn squallen. Dus dat is wel heel leuk. Ik zal op naar het werk, op naar de omroep. En via het abonneren en te liken. En ik neem je mute weer mij. En ik ben in Ljout. We zullen even de Tjitsvlogplan voor 2023 bepraten. Zien wat we alleen nog voor leuke dingen in het verschiet hebben. En wat we nog dwang kennen. En verrooien kennen, mooie meidjes kennen. Dus ik ben heel nieuwsgierig. A few moments later. Nou, we hebben hele leuke plannen smeed voor kom hier. Het meeste liet ik nog even in de midden, maar ik kan wel zeggen dat er een meet and greet om ons zit te komen. Dus dat is wel heel leuk. Datum, et cetera, volgend nog. Ja, we gaan al op naar de 400ste vlog, jongens. Hoe cool is dat? Ik zal gauw naar huis. Ik met Ildo uit Squallen Helia. En van de middag komt Jara bij ons. Dus we maken er wel een hele leuke middag van. Hoi, daar krijg je salade. Ja, kijk. Oh, lekker. Hoe wie het bij juf? Goed. Ja? Villa. Wie je Lois Drek? Ja. Famke? Vaatje. Oh. Nou, gaan we naar het eten en dan gaan we aan bedje koesen, oké? Ja. Lekker eten. Ja. Malke. Lekker. De pinguïn erin. Ja. Kijk. Wat hier komen? Drukken. Oh. Zo, je bent in orenknuffeltjes. Ja? Alsjeblieft, daarin en daarin. Ja? Ga je met een dikke tuut. Lekker sliepen, pop. Sliepen. Lekker sliepen. Tutie. Nog een tutie. Dan leven. Lekker sliepen. Onvermiddag. Jelke past even op Ildau. Ik zal even een fruitkoer ophellen. En nog even een kriespakket voor Jara en Roelof Jan. Omdat die altijd zo leuk helpen met de clips en zo. En dan hel ik Jara uit Squallen. Nou, de fruitkoer is binnen. Ik ga het kriespakket spul. Dat laat je hier verstoppen. Maar Jara nog net zien, maar tussen nog even in tasken. Ik zal gauw Jara ophellen. Nou, Jara is uit Squallen. En Zaak en Roelof Jan. En jongens, het is weer Christ. En het is haast weer altijd nij. En dan doe ik altijd een beetje een Christpakket. Weet je me dat nog van vorige keer? Ja. En nou had ik voor zaken zien dan gekregen. Dat was niet het verklappen, hè? Maar ik had nog in je van Roelof Jan en van Jara. De roze is van Jara. En de groene is van Roelof Jan. En dan wil ik je hem heel erg bedanken dat je me zo geholpen hebt met de clips en met de vlogs altijd. En Dan hoef je zien, had mijn haar te maken. Jummer, Jara. Nou, ik denk, ik ken Jara een beetje. Sponsoring. Ik ken Jara een beetje. En ik denk, dan kun je hem eventueel nog ruilen. Maar check hem eerst maar eens even.
Tje, die jongens die vinden het altijd gauw goed. Maar ja, jaren komt op een leeftijd en krijgt ze wat naar eigen smaak. Ja, dat is toch zo? Dus maar het is wel, ik vond hem zelf wel cool, maar... Het is een kwappen. Is het leuk? Van Mickey Mouse. Het is wel een foute Christerij natuurlijk. Hè? Die kan dan nog wel naar squallen, maar Christ. Is het leuk? Ja. Ja? Oh, yes. Nou, dan goed, het bondje kist die wel weer inleveren. Ja, vind je hem leuk? Maar jongens, hartstikke bedankt. Dank je. En wie maakt ze er wel een heel mooi ier van mij zo daarna. Wat zou je hem doen? Vertel eens even. Even om te rijden hoe er sowieso erbij is. Waar? Op het kidsveld geven wij mijn zoon zijn zomervoetballen. Oh, wat leuk, joh. Eerst weet alleen nog zijn zoon en 8. Ja? En maar nu mijn groep 4, 5. En 6. Oh, wat leuk, jongen. Dus ik ga maar naar het kidsveld en gaan we gewoon even lekker voetballen. En dan die mij komen. Maar dat is dan alleen een artskoon hoor? Dan hebben we die voetbalskoon, die blauwe. Maar 1, 2 kinderen komen. Nee, dat mag maar net. Ik ben nog wat te jong. 3, 4, 5 seizoen. Ja, die doe je er maar op. Oh, heel goed. Nou, zullen we de liedje druk te maken op helje? Lukt het jaren? Kist had tillen? Oh. Wie jaren daar? Oh, ze kroept er helemaal om. Is dat poep? Oeh, ik roek het. Oeh, Stinky Winky. Ja, er had nog een knuffel. Was het een shit? Ja, dat is een hele coole knuffel, hé, hier daar. Dat is dus even shit. Ja, tas, hé. Mem ze eerst een skinner kon, ja, dan roept het je weer wat fris. Oh, wat best ook cool. Wauw. Mooi briltje. Maar die trainingspak even nog aan de voetbalschoen, want deze klein nog maar net vies, hoor. Zal ik even die voetbalschoen pakken? Ja. Die blauwe voetbalschoen? Ja, en met voetbalmofkes. En voetbalmofjes, oké. Jas zo. Dat smaakt vast zaken. En die bal die neemt mij. Ja. Goed om te denken, hè? Die lievelingsbal denk ik, hè? Tja, die mof. Ik kan met voetballen, dat is super goed. Ja, maar dat maakt eigenlijk. Voetbal is nog met voetbal, maar dat kwijt weet. Met die jas heb je vast zaken, toch? Ja, wel. Dat ben jij net vraag. Dit is je happertje straks. Mijn zus heeft de mensen zegt altijd worst, daar blijven we niet. Zeg ik worst? Oké, nee. Verkeerde vraag, hè? Ja. Nou, Dan zei ze allemaal nee en dan zei ze dat mag even. Tuut. Ja. Maar ze zei toch. Fjouwerhoeren fietsen we naar huis? Oké, dus goed. Ja, Dat is nou toch? Nee, we doen een jouw 4 thuis. Ja. Ja? Maar ongeveer. Kwartier of fjouwer. Ja, maar 4 boeren. Ja, maar ik wil het zaken van donker thuis is erover, want die moet nu fietsen. Dan doen we een beetje ouder, dan doen we een sticht erbij. Die kind wil dicht. Doe maar, ja, Rolf Jan en het tegen wie de... Oh, het was zo'n mooie tas, Rolf Jan. Nou, heel volle willen, jongens. Ja. Was toen net een eigen tas, maar hij werd erin kind, maar toen was bal ik bij mij naar mijn huis. Ja. Mijn pak bleef in een tas. Hier past het wel in. Ja. Net 40 bij mijn huis. Doei. Daar even schatten, volle willen. Nou, mooi toch? Mooi naar het keertschild, ik even sporten. Lekker in de frisse boetenloft. Ik vind het goed. We zongen even een slierfestje. Toen zei ik tegen Hilda, wat dat is jongen? Sint Maarten, Sint Maarten. Mooi sliepvestje. Sint Maarten. Lekker koesen. Oh, ja, oh. Lekker koesen Henk. Lekker koesen Henk. Heet die Henk? Ja. Maar ze is lekker koesen Henk. Lekker koesen Henk. Lekker koesen. Tja, jaren. Tante is om eens een skofteling op een fotokaart. En het weer van dit boek. Dus zie ik dus echt in. Dit is het gezicht van Friesland. Dus zie alle foto's in van Friesen. Wat zie je er? Zie je maar eens op. 123. Nee, wie denk ik? 169. Zie je maar eens op. Daar is grappig, hè? Zie ik eens vallen eens op? Dit is Tjits van der Waalboersma. Tjits is trouwd bij Jelke en mem van 2 prachtige ben. Ze is binnen in het ziekenhuis van Dokkum en had haar heel leven in Broeksterwald binnen. Joetedij werkt ze daar met haar huishouding in een woudhuisje. Tjits maakt theater en muziek. Daarnaast werkt ze bij Omroep Friesland bij de afdeling Chill. Daar ze programma's maakt voor bijna jongeren en families. Op het Stuits maakt ze 4 dagen in de week een Frieske familievlog om de Frieske taal via nieuwe media terug te gaan en weer hip en vooral gewonnen te maken. Waar is dit? Met mijn shirt, ja. Mijn jas was koud. Ja, met mijn jas om, want men niet koud, ja. Ja, dat klopt. Leuk jaren, hè? Ja.
Tje, waar is dit? Johan, Jack Bottleneck. Maar de gitaar. Cool, hè? Tje, waar is dit? Is Jack? De Siep van de ploeg. Sjen. Keertje. Willem Woordpiek. Dus dit boek lijkt tante mooi in het theatergebouw Skoft. Want meestal dan kom ik eens een mooie druk erheen blijven. Nou, de jongens zijn dus lekker te voetballen. En Jaren en ik zal even wat vlogs checken. Want ja jongens, dat moet echt gebeuren. Die vlogs worden al hier natuurlijk maken en monteerd. En dan check ik ze nog even voordat ze online komen. Ik maak nog 4 en een hele vlog checken. Dus daar ben ik wel even met de wanden. Wat zie je op Waar dat? Wat is dit? Ilda? Schilpad. Dat is een beetje weird, hè? Droeg het wel maar op. Gaan ze droog klingen aan. Is er dan weer de broek? Is het waterbakje omsmitten van Jiske? Oepsie. Net zo dichtbij, Ilda. Net zo dichtbij, joh. Kruis het fjouwen kant tegen. Kom maar op een poef zitten. Wat gaan we dan maken? Doos? Leuke vlog, hè? Goed zo, meid. Abri. Hey, joh. Hoe is toen eindvlog, meidje? Ja. Nou, dan was het zeggen van... Voest dit nou een leuke vlog? Was mevrouw, voest dit nou een leuke vlog? Dan zei me altijd abonneer je. Zit je? Zet een blauw toen kom heeg. We zetten blauw toen kom heeg. Dus was die zelf filmen. Ja, omheeg. En via het net het chillen te downloaden. Op die tablet of telefoon. En dan zei ik hem on te naaien. Doei. Hey,